Ja, we hebben morgen een theatervoorstelling bij Jong Bonaire. En dat is onderdeel van een hele campagne die we een jaar hebben gevoerd. Vanaf vorig jaar mei, tijdens de World Day of Play, zijn we begonnen. En centraal staat in die campagne quality time. Dus tijd beleven als gezin of familie met je kinderen. Om zo de ontwikkeling van het kind te stimuleren. Dus het doel is om met de familie bij elkaar te brengen? Ja, dus morgen zijn er 9 acts en er doen dan 9 families mee. Dus dat zijn ouders en kinderen of misschien een vader en een zoon of een moeder en een dochter. En dat zullen allerlei verschillende soorten, bijvoorbeeld muziek, dans, allerlei soorten uitingen zullen dat zijn. En Archel Thompson die praat alles aan elkaar en die zal ook alle kinderen en jongeren morgen begeleiden. Kunt u ons dan toch nog een beetje vertellen wat UNICEF ervoor staat? UNICEF is een kinderrechtenorganisatie en wij werken ook op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En we hebben op alle 3 de eilanden we dezelfde campagne uitgerold. En het gaat ons er vooral om dat via het besteden van quality time dat ontwikkeling van het kind wordt gestimuleerd. En in dit geval, als je tijd met elkaar doorbrengt, dan ontwikkel je je mentale ontwikkeling gaat vooruit, fysieke ontwikkeling, maar ook emotioneel. En de band tussen ouder en kind wordt versterkt. Dus dat is iets wat wij hier graag op de eilanden willen uitdragen. Hou het simpel, besteed tijd met je kinderen, want dat komt de ontwikkeling van je kind ten goede. En zo groei je eigenlijk positief op in een positieve omgeving. Wie gaat eigenlijk meedoen? Is het kinderen van school of gewoon iedereen kan opschrijven om mee te doen? Op scholen inderdaad hebben we geworven, maar via verschillende kanalen en nieuwsbrieven, ook via scholen, konden kinderen en ouders zich aanmelden. En in de zomer hebben we ook verschillende families bezocht. Dus er zijn ook al families die zelf hebben laten zien van hoe beleven wij quality time met elkaar. En zo zijn er ook een aantal van hun die meedoen met de theatershow. Maar er zijn inderdaad ook via scholen zijn er kinderen en jongeren die zich hebben aangemeld.